Ik zit hier met Jacques van Bommel. Jacques van Bommel is toch wel een erkend restaurateur van Bergijk. Jacques, we hebben een mooie monumentenroute vandaag. Wat houdt dat eigenlijk precies in? Ja, wij hebben in Bergijk verschillende monumenten. Heel veel mensen in Bergijk die weten dat eigenlijk niet. Of die fietsen er voorbij en die zien dat niet. En wij hebben dit aangegrepen eigenlijk om een monumentenweekend te organiseren. Dus voor Bergijk, maar ook landelijk is dat. En we hebben gedacht om alle monumenten in Bergijk eigenlijk te benaderen. Om te proberen om wat meer zicht te geven op wat hebben we nou voor moois. Wat kunnen we nou eigenlijk laten zien en wat gebeurt er eigenlijk in die monumenten. En we hebben geprobeerd alle monumenteneigenaren aan te schrijven. We hebben daar een selectie uit eigenlijk is er ontstaan. En die monumenten zijn opengesteld. Dat is op deze poster eigenlijk samengebracht. En op allebei de dagen, de 12e en de 13e september dus, zijn die monumenten te bezoeken en te bezichtigen. Sommige zijn gecombineerd met kunst en andere weer niet. Maar er is overal informatie te verkrijgen over wat de historie is van het pand eigenlijk. Ja. Was er nou ook echt behoefte aan voor sommige mensen om eens te kijken wat is er nu allemaal aan monumentenwerk in Bergijk? Ja, wij hebben dat hier zelf aan de lijve ondervonden. Hè. Wij zitten hier bij het voormalige klooster op het Loo. En ik woon hier al 25 jaar. Ellie, mijn vriendin, die schildert, die heeft een schildersatelier. En tijdens de eerste open atelierdagen in Bergijk kregen wij hier heel veel mensen over de vloer die wilden nog wel eens een keer in het klooster kijken, omdat ze dat al zo lang niet meer konden. He, omdat het particulier eigendom geworden is, dan ga je niet zomaar meer aan de voordeur bellen van mag ik even binnenkijken. Nou, op dit soort dagen, zo'n atelierdag ook, merkten we dat er veel mensen waren die eigenlijk ook interesse hadden in het pand. En natuurlijk ook voor de kunst kwamen, maar ondertussen toch ook heel nieuwsgierig waren hoe de tuin eruit zag. En of de boom die hun vader had geplant er nog stond. En ja, toch een stukje geschiedenis. Ook mensen die hier op school gezeten hebben, want het is gedeeltelijk school geweest. Maar ook die hier op Franse les hebben gezeten bij de nonnen. Dus dan krijgt het een meerwaarde eigenlijk. En toen dacht Stichting Promotie Bergijk van nou dat is dus een mooie kans om dan de kunst en het monumentengedeelte is samen in kaart te brengen. En zodat mensen ook echt iets kunnen bezichtigen in die panden. Ja, Stichting Promotie Bergijk heeft inderdaad dit aangegrepen. Hè. Die was al betrokken bij de atelierroute. En die hebben dat verhaal eigenlijk toen hier ook opgepikt. En die hebben gezegd, god, daar moeten we iets mee doen. Misschien kunnen we dat combineren en kunnen we gewoon in het jaar van kunst en cultuur, hè, wat dit jaar is, en dat wil Bergijk eigenlijk ook heel erg uitdragen dit jaar, combineren en proberen daar een soort gezamenlijk initiatief van te maken. Nou, dat is redelijk gelukt, hè, want vandaag hebben we toch een 25-tal monumenten die open zijn. We hebben een keramiekmarkt die georganiseerd is door de Bergijkse Kunstenaarsvereniging. En het zijn open atelierdagen. Nou, dus de bezoeker die Bergijk bezoekt, kan eigenlijk naar drie evenementen. En dat is denk ik wel heel goed. Ja, dat hebben jullie echt mooi gedaan. Alle facetten gecombineerd. Zou het ook niet iets zijn om dat in de zomer te doen, zodat toeristen daar ook van kunnen genieten? Ja, dat klopt. Maar het probleem is natuurlijk dat de Open Monumentendag is altijd in september op deze datum. En dat is een landelijk initiatief. Dus ook de Nationale Restauratie Fonds, zeg maar, die organiseert eigenlijk bezoek Open Monumentendag. Die proberen te promoten ook gewoon in heel Nederland om dat te doen. Dus dan zouden we daarvan af gaan wijken van die datum. En dan hebben we weer twee activiteiten die op verschillende tijdstippen gaan plaatsvinden. Ja, ik dacht eigenlijk eerder aan om het in september te doen en dan in het begin van de zomer een keer. Ja, om het twee keer te doen. Ja, dat zou inderdaad ook kunnen, maar ja, is er zoveel animo dan? Hè? Dus wij gaan ervan uit, nu is iedereen weer terug van vakantie. Hè? Dus de eigen bevolking, de mensen uit de omgeving, die zijn toch geïnteresseerd in de panden om hen heen. Dus die willen daar eens een keer binnenkijken. Dus eigenlijk vinden wij de datum niet zo slecht. Nee, ja, dat is helemaal duidelijk. Ja. Het hangt een beetje ook van het weer af natuurlijk. Hè? Ja, we hebben nu prachtig weer, dus dan loopt het vanzelf. Ja, klopt. Ja. Goed, nou Jacques, ik wil jou danken voor dit interview en ik hoop jou volgend jaar weer een keer te zien. Ik zit hier met de oudste bezoeker van de monumentenroute. Wat vindt u nou van dit pand, meneer? Van dit pand? Nou, dat vind ik heel mooi. Maar dat heeft ook een speciale reden, hoorde ik zojuist.
Ja, dat wel. Maar ook... ze bouwen nou wel slechter, denk ik, gemiddeld. En ik vind het zo... deze stijl, die vind ik wel mooi. Ja, want dit pand is toevallig van jouw zoon. En u heeft hier ook heel veel meegeholpen. Dat wel. Dat was veel werk hier. Maar ja, de romp van het gebouw is eigenlijk hetzelfde. Daar is eigenlijk niks aan gebeurd. Dus jullie hebben alleen de tuin een beetje aangelegd en de tegeltjes gelegd? En de tuin ook. En voor en zo. Ja, ja. Nee, maar hij had geluk op geluk. Maar het is natuurlijk ook een beetje, je moet ook durven dat je het had. Dat die met zijn inschrijving is hij eigenlijk eraan gekomen. Ah, kijk. Het wordt met inschrijving verkocht. Maar veel mensen durven het toch niet aan. Nee, want er was natuurlijk ontzettend veel werk destijds om het op te knappen. Ja. Dus. Maar ja, hij had u. Hij had geluk dat ik net met pensioen ging. Ik sta hier met Jaap Bunnink in het mooie raadshuis van Bergijk bij deze ontzettende mooie trap. Jaap, wat maakt dit pand zo bijzonder? Bijzonder aan dit pand is de prachtige materialen die hier gebruikt zijn, de uitvoeringsvorm. Heel veel handwerk zit er dus eigenlijk in. Het heeft ook vrij lang geduurd voordat het gerealiseerd is. We spreken hier over een periode van de bouw toch wel van 4 jaar. En het resultaat mocht gezien worden. En wat het bijzonder maakt, blijkt nog altijd, de mensen worden er blij van als ze in dit gebouw zijn. Omdat ze eigenlijk zoveel mooie dingen zien die hierin gerealiseerd zijn in de bouw. We staan hier ook bij een prachtige foto. Dit was denk ik het voormalige gemeentehuis? Dit was het voormalige eerste gemeentehuis van de gemeente. Na een periode die zeer warrig was. Die begon met vergaderingen in de herberg. Maar dat was iets al te gezellig. Gaf moeilijkheden. Men werd gevraagd om dat serieuzer te gaan vergaderen. En men is toen... heeft toen geprobeerd in de sacristie te gaan vergaderen. Maar er was een dame, die was daar neergestreken met de kinderen, die geen huis had.
En die is toen gevraagd te vertrekken, wat ze niet direct deed. Uiteindelijk is ze vertrokken en is men gaan vergaderen in de sacristie van de Hofkerk. Maar dat was helemaal niet gezellig. En men ging weer in de herberg vergaderen. Nou, dat kon natuurlijk ook niet. En toen was, we zouden nu zeggen, een wethouder van Beverwijk was bereid zijn huis daarvoor te gebruiken. En als vergoeding kreeg hij turf en kaarsen. Turf voor de verwarming en kaarsen voor de verlichting. En van daaruit is het langzamerhand goed gekomen. Dat zat iedereen er warmpjes bij, zullen we maar zeggen. Ja. En ja, kon ze toch nog een drankje nuttigen, waardoor het ja, toch wel beter ging. Ja, in die tijd was het gewoon allemaal net iets anders als nu, hè. Ja. Met onze beleidsstukken en serieuze vergaderingen. Wilt u nog iets vertellen over de buitenkant van het pand? Want het is een prachtige gevel, dus ik neem aan dat daar ook nog wel wat foefjes in zitten. De entree is heel sierlijk, versierd met wat beeldhouwwerk zou je het kunnen noemen, wat uitgehouden is. En de architect heeft zich veroorloofd een woordspeling te doen met een officiële Romeinse tekst, waarin gesproken wordt over de Senaat en het Romeinse volk. En hij heeft er heel speels van gemaakt, Bergijk en het volk. De gemeente Bergijk en het volk. Ja. Stoere architect dus. Ik wil jou heel erg danken voor dit prachtige verhaal. Ik heb er veel van opgestoken. Heel veel wist ik eigenlijk nog niet. En ik denk heel veel andere mensen uit Bergijk ook niet. En het is niet voor niks een monument. Het is echt een prachtig pand. En ik hoop dat het nog heel lang zo mag blijven. Dankjewel, Jaap.